omlaag. Adem in, cirkel je armen omhoog. Hou je schouders ontspannen. Adem uit. Duik gecontroleerd omlaag. Neus naar je knieën. Adem in, maak een mooie rechte rug. Strek je hart naar voren. Navel in. Adem uit. Plaats je handen op de mat op schouderbreedte. Adem uit en stap of spring naar een hoge plank. Dus zorg dat niet dit gebeurt. Optie, knieën op de mat. We gaan een paar plankposes doen voor onze buikspieren. Mensen die gevoelige polsen hebben, optie, kom op je voorarmen. Maar zorg dat je je armen parallel brengt. Dus armen parallel met elkaar, schouders boven de ellebogen. Duw de grond weg van je. Dus ik zal eerst optie 1 tonen en dan doen we meteen optie 2. Dus we gaan naar een side plank. Dus draai open naar de side plank. Elleboog onder de schouder. Heupen hoog. Optie, onderste knie op de mat. Als je dit doet, laat ook die heupen niet zakken. Dus blijf je heupen hoog duwen. We draaien terug. En dan gaan we naar de andere kant. Dus dit is optie 1. Ofwel met de knie al dan niet op de grond. Dus heb je gevoelige polsen? Herhaal dan nog eens deze optie. Als je meer wilt, optie op de handen. We blijven de grond wegduwen. We draaien open naar de rechterkant. Dus plaats je niet op je rechterhand. Dus de pols onder de schouder. Heupen hoog. Optie, onderste knie op de mat. Laat die heupen niet zakken, dus hou ze hoog. Of bovenste been voor of achter je. Kijk naar de grond. We draaien terug naar een gewone plank. En we gaan naar de andere kant. Dus optie, onderste knie op de mat. Bovenste been voor of achter je. Ik ga nog één stapje verder zo meteen. Optie, herhaal gewoon exact hetzelfde van wat we nu deden. Dus wil je meer? We draaien terug naar de rechterkant. We gaan nu ons bovenste been optillen. Dus je kan je arm naar voren zwaaien. Hou je heupen hoog. We gaan je controleren omlaag. Dus hou je been bloot. Ga naar voren. Duw op. Dus zwaai je been onder naar de andere kant. Oké, we komen terug naar een plank, laatste maal. We starten aan de linkerkant. Dus je kan de optie ook zonder je been in de lucht doen. Optie bovenste been komt op. Dus hou je heupen hoog. Kijk naar de grond. Je gaat omlaag. Push-up, duw op. En zwaai je been onderdoor. Kom terug naar een gewone plank. Dan mag je knieën op de mat plaatsen. Kom even in een child pose. Dus de knieën openen we op matbreedte, tenen samen. Zitbeentjes naar de hielen. Diepe in- en uitademing hier. Kom zachtjes terug recht. We komen terug in een downward dog. Dus doe je zitbeentjes. Heupen naar het plafond. Hielen richting de grond. Optie knieën geplooid. Hoofdnek ontspannen. Een diepe in- en uitademing hier. Je volgende uitademing. Kijk je tussen je handen. En stap je of spring je naar voren. Adem in. Handen op de schenen. Dus optie knieën geplooid. Schouder naar achter in je rug. Adem uit voor het valt. Neus naar de knieën, optie knieën zacht. Adem in, cirkel je armen op. En kom helemaal recht. Extend het warmte. Adem uit, ontspan je armen naast je lichaam. Je mag gewoon zo blijven staan. We gaan naar de pre-pose, boomhouding. Ik start met mijn linkerbeen, linkervoet.
omdat we ze meteen naar voren open gaan draaien. Maar voor jullie maakt dat eigenlijk minder uit. Dus linkerbeen, linkervoet, ofwel met de teen, linkerteen op de grond, hiel aan de binnenzijde van je onderbeen. Dus optie 1, teen op de grond. Optie 2, voet volledig aan de binnenzijde van je onderbeen. Optie 3, voet volledig aan de binnenzijde van je bovenbeen. Geen opties op de knie, dus ofwel onder je knie ofwel boven je knie. Geen knie, voet op de knie, zeer slecht voor de knie. Laat je handpalmen samen. Duwkracht door je handen, dus armen actief. En focus je. Snavel in, core engaged. Kan hier blijven als je wil. Strek dan je armen uit, handen naar het plafond. Hou je schouder ontspannen. En blijf gefocust. Ja, terwijl we onze handpalmen onder ons hart brengen. We gaan onze linkervoet naar achter stappen, gecontroleerd in een hoge lunge. Dus kom naar een hoge lunge. Armen komen op, grond jezelf dieper. Staartbeen omlaag, schouders ontspannen. Breng je handpalmen terug voor je hart. We stappen naar voren en dan wisselen we van kant. Dus rechtervoet. Ofwel optie 1, rechterteen in de grond, hier aan de binnenzijde van je onderbeen. Voet volledig aan de binnenzijde van je onderbeen. Of voet volledig aan de binnenzijde van je bovenbeen. Dus opnieuw niet op je knie, maar onder of boven. Stopkracht in je armen. En focus je op een punt voor je. Maakt niet uit dat je je evenwicht verliest. Als je wil, blijf dus hier. Als je wil, handen naar het plafond. Kan naar het plafond kijken. Wil je nog een extra uitdaging? Kijk dan of je je ogen kan sluiten. Dan wordt het behoorlijk moeilijk om je evenwicht te vinden. Maar je controleert je handpalmen terug voor je hart. We stappen onze rechtervoet naar achter in een lunge. Zak dieper. Armen op. Open je hart en je borst. Je handpalmen terug samen. We draaien naar de zijkant van de mat toe. Ze komen eigenlijk met de benen in spreidstand staan. Binnenzijde van je voeten zijn parallel met elkaar, dus niet dit, maar de tenen er recht naar voren. Duw goed de buitenzijde van je voeten in de mat, zodat de boogjes, arches iets liften. Plaats je handen nu in je heupen. Adem in. We verlengen je ruggengraat. Adem uit vanuit de heupen, vouw naar voren. Voelt het prettiger voor jou? Plooi gerust zachtjes je knieën. Dus optie, knieën geplooid. Plaats je handen op schouderbreedte op de mat. En laat helemaal los. Dus ontspan je hoofd en je nek. Adem in. Maak recht de rug. Trek je hart naar voren. Plaats je linkerhand in het midden. Plaats je rechterhand op je rug. Probeer je torso parallel met de grond te houden. En strek nu je rechterhand uit naar het plafond. Dus open je borst en je schouder. Kijk naar je rechterhand. Amen. Kom terug. Rechterhand komt in het midden. Linkerhand op je rug. Dus hou je torso lang, parallel met de grond. Strek nu je linkerhand uit naar boven. Dus duw de grond weg van je mee rechterhand. Adem uit en kom terug. We stappen met onze handen naar onze linker enkel. Breng je torso over je linker dij. Op zijn knie geplooid tot waar nodig. Dan voel je de stretch in de achterzijde van je benen, je hamstring. Kom terug naar het midden. Pak je andere enkel vast. En breng je torso over je rechterdij. Stap zachtjes terug naar het midden. Adem in, strek je hart naar voren, maak een rechte
Dus draai je tenen naar buiten, hielen naar binnen. We gaan onze knieën plooien in een diepe plié squat. Kom gerust iets hoger als het niet prettig voelt in de heup of waar ook. Belangrijk, navel in, staart omlaag. Dus zodat je poep niet naar achteruit gaat steken. En de knieën en tenen wijzen in dezelfde richting. Laat je handpalmen samen voor je hart. Dus duwkracht door je handen. Adem in, open. Dus open je hart en borst naar boven toe. Kijk naar het plafond. Adem uit en sluit. Adem in en open. Adem uit en sluit. Adem in. En uit. We draaien. Maakt niet uit naar welke kant, naar één van de twee zijdes. Zo meteen doen we de andere kant. Ze komen in een lunge. Belangrijk hier, beide benen in een hoek van 90 graden. Knie boven de enkel. Handpalm voor je hart. Adem in, open. Dus kijk naar het plafond. Adem uit en sluit. Adem in en open. Adem uit en sluit. Laatste maal, adem in. En uit. Draai terug naar voren, strek even je benen uit. En dan draai je terug naar de andere kant. Dus twee hoeken van 90 graden, knie boven de enkel. Adem in. Adem door de spanning die je voelt in je benen. Laatste maal. Adem in. En adem uit. Draai terug naar het midden toe. Laatste maal, plié squat. Adem in. En uit. Dus adem in. Open je hart en je borst. En adem uit. Adem in en uit. Strek je benen uit. Schud ze even uit. Doe wat goed voelt voor jou. En dan mag je met je benen je voeten iets buiten je schouders plaatsen. Dus iets wijder dan schouderbreedte. Nog steeds hielen naar binnen, tenen naar buiten. Plaats je handpalmen voor je hart. En we zakken helemaal dieper in Malasana, een diepe Hindi squat. Probeer je hielen neer te duwen op de grond. Dus hielen op de grond, heupen laag. Voelt dit niet goed, merk je dat je hielen opkomen. Optie 1, kom iets hoger. Optie 2, ik toon het snel. Met een kussentje is niet ideaal. Optie 2. Als je iets hebt dat je onder je hielen kan leggen, zodat je hielen ondersteund zijn, doe dan dat. Kan eventueel ook je matje een aantal keer dubbel plooien, zodat je hielen ondersteund zijn. Als volgt. Dus dat is ook een optie. Dus begrijp wat ik bedoel. Leg iets ter ondersteuning onder je hielen. Of je kan zelf blokjes of een boekje, boeken of zo gebruiken om eventueel op te komen ter ondersteuning. Is ook een optie. Dus kijk wat van jou haalbaar is. Als je hier zit, we blijven even zitten. Krijg je krampen in je schenen, je enkels? Kom gerust even uit de houding. Dus als je hier zit, verleng je ruggengraat, schouders ontspannen. Als het goed voelt, kan je met je elleboog nog meer je knieën open duwen. De hele goede houding om fysieke en emotionele blokkades te lossen. Dus we gaan nu onze linkerarm diagonaal naar onder brengen. Met je elleboog tegen je knie. De rechterarm diagonaal naar boven. Dus open je borst en je schouder. Adem in, kom terug naar het midden. En we zullen naar richting, dus rechterarm naar onder. Linkerarm naar boven met de elleboog, duw je tegen je knie. Adem in. En kom terug naar het midden.
kan nu met je linkerhand je rechter enkel vastnemen. Andere arm voor je. Adem in, open. Dus rechterhand naar het plafond. Adem uit en keer terug. Adem in. En adem uit. Dus adem in, open die schouder en borst. Adem uit. Adem in. En adem uit. Pak nu met je rechterhand je linker enkel vast. Dus ga naar de andere kant. Adem in en open. Adem uit en kom terug. Adem in. Strek je linkerhand naar het plafond. Adem uit. Adem in. En adem uit. Laatste maal. In. En uit. Allerlaatste hier. Maak twee vuistjes met je thumbs up, duimen op. Plaats je nu boven elkaar. Plaats je ene duim tegen je hoofd. En kijk of je de grond kan raken zonder dat je hielen van de grond komen. Optie 1, optie 2, zonder de duimen, zodat je iets dieper moet komen. Optie 3, maar één vuistje. Dus kijk gewoon hoe diep je kan gaan zonder dat die hielen van de grond komen. Dus probeer dat een aantal keer. Maakt niet uit als het niet onmiddellijk lukt. Kom zachtjes terug, recht. En dan mag je komen zitten. Schud even die benen uit. Maak wat cirkeltjes met je enkels. Dus doe wat goed voelt voor jou. Ik heb geen idee hoe lang ik eigenlijk al bezig ben. We gaan een beetje uitstretchen. Dus je mag je benen openen in een V. Dus open je benen in een V. Voelt het niet prettig met je knieën gestrekt, optie knieën geplooid? Voelt het niet prettig om je handen voor je te zetten? Iets makkelijker als je je handen achter je plaatst. Dus optie knieën geplooid, handen achter je of handen voor je. Als je hier zit, trek goed je navel in. Rol je dij naar achter zodat je die zitbeentjes omlaag duwt. En open je sleutelbenen wijd. Dat is een mooie rechte houding. De rechterarm komt op. We gaan onze schouder en borst opendraaien. En van daaruit gaan we naar onze linkervoet reiken. Maakt niet uit waar je komt. Belangrijker is dat niet dit gebeurt. Dus hou je lichaam open. Schouder, borst open. Voel de lengte in je flank en adem door de spanning die je voelt. Adem in, kom terug recht. Dus beide handen voor je of achter je. Knieën nog steeds geplooid in je nodig. De linkerarm komt op. Dus we draaien onze borst en schouder open. Van daaruit halen we onze rechtervoet. Dus hou die lengte en adem door de spanning die je voelt. Adem in, kom terug recht. Mooie vierde houding nog steeds. Dus zorg dat je die zitbeentjes naar achter draait. In je nodig knieën geplooid, benen minder wijd. Maakt allemaal niet zoveel uit. Belangrijk is dat je mooi recht zit, mooi rechte rug en sleutelbenen wijd. Dus plaats je handen op schouderbreedte voor je. Voelt dit al voldoende voor jou? Blijf gerust hier zitten. Dus kan allemaal. Als je iets meer wil, kijk of je je handen naar voren kan stappen. Wat we hier vermijden is dat dit gebeurt. Dus dit doen we niet. Als dit gebeurt, merk je dat je rug, nek krom wordt. Kom dan terug iets dichter met je handen. Dus hou die lengte in je nek en rug als je naar omlaag stapt. Adem in, stap je handen terug naar je toe. En dan mag je je benen sluiten. Je mag op je rug komen liggen.
je knieën naar je borst brengen. Of eigenlijk knieën richting je oksels brengen. Pak de buitenzijde van je voeten vast. Happy baby pose. Voetzolen naar het plafond. En blijf je om de rug en je staartbeen richting de mat omlaag duwen. Happy baby pose. Als het voor jou prettig voelt, kan je zachtjes van links naar rechts wiggelen. Zachtjes over je onderrug heen rollen. Of je kan gewoon stil blijven liggen. Je kan hier blijven als je wil. Wil je meer? Dan kan je je benen uitstrekken naar opzij. Optie 1. Handen aan de binnenzijde van je dijen. Handen aan de binnenzijde van je kuiten. Of je kan je grote tenen vastnemen met duim, wijs en middenvinger. Waar je ook bent, geniet van de stretch die je hier voelt. Blijf je onderrug en staartbeen aan een laag toe duwen. En adem door de spanning die je hoort. Gooi je zachtjes terug je knieën. We brengen onze voetzolen samen. Ze maken een soort vlindervorm aan onze benen. Laat je voeten zakken naar de mat. Pak je ellebogen vast achter je hoofd. Kin in, zodat je nek lang blijft. En laat de zwaartekracht hier zijn werk doen. Maak hier verbinding met je ademhaling. Vertraag je ademhaling. En dan laat je ze ademhaling. Zachtjes je benen. Adem in, breng je knieën naar je borst. Voel je ruggengraat in de mat wegsmelten. Open je armen horizontaal. Handpalmen naar het plafond. Adem uit, laat je knieën naar links vallen. Kijk naar je rechterhandpalm. Haal beide schouders in de mat. En voel de ontspannende twist in je ruggengraat. Adem in, je knieën terug naar het midden. Adem uit, laat ze naar links van haar andere kant vallen. Naar rechts. Kijk naar je linkerhandpalm. Schouw je schouders. Ontspannen in de mat. Adem in. Breng beide knieën terug naar het midden. Zet je armen uit voorbij je hoofd. Handpalmen nog steeds naar het plafond. Kie nog steeds zachtjes in zodat je nek lang blijft. En strek nu je benen uit. Dus benen loodrecht, voeten naar het plafond. Voel je het niet prettig? Plooi gerust praktische knieën. Een houding uit de restorative yoga, een zeer helende, herstellende houding. Een kalmerend effect op ons zenuwstelsel. Je knieën. En dan mag je in een voor jou comfortabele houding komen liggen.
adem blijft lang. Voor het laatste gedeelte, de relaxatie, meditatie. We nemen even een moment hier. Laat de houding in je lichaam opnemen. En voel de spieren over je hele lichaam ontspannen, relax worden. Dus laat al het spanning die je nog voelt los. Kom helemaal relax en zen. Ontspan de spieren in je armen en je benen. De kleine spiertjes in je tenen, in je vingers. Je torso wordt zwaar en zinkt als het ware in de mat weg. Helemaal relax en ontspannen. Kijk of je nog meer de spieren in je nek en schouders kan verzachten. Daar houden vaak veel spanning opgestapeld. Sla bij de uitademhaling nog meer van die stijfheid, spanning wegvloeien. Ontspannen de kleine spiertjes in je gezicht, in je oogleden, rond je ogen, rond je mond en je lippen, rond je neus, in je neusvleugels, rond je oren, spieren in je kaken. En kijk dan of je die fysieke ontspanning kan verder doortrekken. Dus breng ook je geest en je gedachten tot rust. Dat is vaak de grootste uitdaging. Wees mild voor jezelf. Dus observeer zonder te oordelen. Als er nieuwe gedachten in je opkomen, ga er gewoon niet op in. Laat ze als grijze wolkjes voorbij vliegen, wegdrijven. Ik kan hier gerust nog langer blijven liggen. Ik ga zachtjes aan afronden. Dus voordat je recht komt, breng eerst heel zachtjes wat beweging in je lichaam. Van kleine welende bewegingen maken met je tenen en je vingers. Je kan cirkeltjes maken met je enkels en je polsen. Je hoofd zachtjes van links naar rechts laten rollen. Dat is wel goed voor jou. Om je lichaam terug naar het hier en het nu te brengen, terug wakker te maken. Ga je eens heel lang uitrekken, helemaal uitstrekken. Breng nog even je knieën naar je borst. Als het goed voelt voor jou, kan je zachtjes van links naar rechts wiggelen. Dus over je onderrug heen, om je nog een kleine massage te geven. En wanneer jij je klaar voelt, kom dan terug recht. Dus kom nog even in een kleermaker zit, easy pose zitten. Haas je handpalm samen voor je hart. Adem uit. En maak een diepe buiging. Namaste. Zo, ik hoop dat jullie ervan genoten hebben. Geniet nog van het mooie weer, zou ik zeggen. Ik hoop dat we snel weer allemaal gezond en wel het relatief normale leven kunnen aanvatten. We zullen allemaal wel bepaalde dingen missen, maar hou je sterk, blijf gezond.
Blijf fit, blijf bewegen. Yoga, meditatie zijn allemaal dingen die kunnen helpen op momenten dat je het moeilijker hebt. Dus ja, dat is mijn tip voor jullie. Verder heb ik niet echt veel meer te zeggen. Als je vragen hebt, opmerkingen, wat dan ook. Je kan me altijd bereiken via Instagram, Vitamina of via mijn Facebook, Inne van den Elzen. Dus wat dan ook, heb je vragen, opmerkingen, dus bereik of contacteer mij gerust. En dan wens ik jullie een heel fijne dag, avond, wat dan ook. Ciao!